Arti man, luku man, arti vrouw, luku vrouw. Nana sasa ba yokromo wala malawe wato seref tu. Anjun sufu sarana seip sadeni foroisi gadri I achtertuin wisini café serefi u dapangai. Sobuso ari bani sturu fukon archi en luku prespartori. En we baro di Norgo mit Zuid, Oost Gwego mit West. Alamalay mama sarana. En bis don jami one time brother. Ja, maar Gambo, de tide baga fuchare prespar nyusu. Maar fosu biji wak bar aladen senamang we kare diaspora, alade senamang de tanatrasi we badion odi. En we accident fu harden bangiko de sturu fuko arki den tori want ja, tide da tori de tak over dat sei anga disse. Ana zo maar Gambo. Asasande. So, we yere asani di pesa. A grandma di kami, ataka sandi psana Oranje. Sobuso Holland, Noordzee, ataki Masara Gambo da mi psaka yuf kon takangai, tak uno kaliba sandi so. Atak da mi ojiwan vers, figo lees di desma. Mek dek sa kontot 1 keer. Mek de sabi, fadem tiri, fadem chade serefi. En abijisma tak so. Mi anoa racist. Ja. Maar mi nou een realist. Sobu so, mi ne hoor mi seref a spotu. Je verstaan. Mi no longi a faya. Kweti. Maar mi tang tir a faya. No kor mi fu mi kosi tiri man. Maar leer mi fu respecti kondere tiri man. Dat hem leer me. Fu de respecti kondere tiri man. Isabi. Leer me fu libi makandara. Dat vooral. Ja. Dan wisa leti wan kandara. Isabe fi let wan kandara. Fi den wan dungu let wan kandara. Mushi pego. So. En waka anuna anu makandara. Ja, was er nou toch? Asasan seta sarana. Dus we beji desma, die misdraagding, die ben dus zo onfatsoenlijk. Dat je vraagt je eigen aftak, even zo asma inose si eruit. Dat is. Maar ja, desma, leg uit, maar hoe moet die pinatori? Maar ik denk dat je zijn tokjes kan leggen maar uit. Vast aan bij de fossie, want kan je de vergeten dat hij. Kan de vergeten. O a pisi verbroederingspolitiek. Want mio jatori baka klep, dan mio jatori. Dan uvolg ha klep. De verbroederingspolitiek was niet louter een politieke verstandhouding tussen 2 etnische leiders of 2 etnische bevolkingsgroepen. Nee, de verbroederingspolitiek kan gezien worden als een visie van vreedzame coexistentie, samen met elkaar optrekken om ruimtebiedend aan elkaars waarden en normen de samenleving verder te ontwikkelen. En het heeft bijgedragen aan die multi-etnische samenleving van vandaag. Het resulteerde in rust, harmonie, acceptatie en respect voor elkaars verschillen. Het voorbeeld van de kerk, moskee en synagoge in 1 straat in Suriname is meerdere malen gegeven. Dat symboliseert voor ons het samen zijn in een open en divers land. Het is deze visie van verbroedering die mij drijft in mijn rol als leidinggevende politicus. Het is dezezelfde visie waar ik niet alleen als president, maar ook als individu achter sta. En vanaf dit podium duidelijk maak dat ik er alles aan zal doen om in de lijn van het gedachtegoed van Anton de Kom ons land het voorbeeld te laten zijn van eenheid in verscheidenheid en niet zal dulden dat dit onderuit gehaald zal worden.
Zo. Te weet tak over verbroederingspolitiek. Brada Ja. Rut na Ja. nasa sa Jokromo. Ator dat ip zijn sramaka. Suma no be sabi. En daarom ik mine doe mee aan geschiedenisvervalsing. Mi wan sab de waarheid. Ja, ja. Je sabi toch? De be abitaki masara pengel no be kon in die staat of sornanga sasan benen fosi. Ja, ja. Je sabi toch? Maar doordat die masara lashma be wana even weg in a kondre tussen krioro nanga de traforku, dan acha masara pengel gotron kandidaat na saramaka. Ja. Leerde hun die stani barata kum stemt op een mandi. Dat masara pengel komt binnen in die staten. Ja, ja. Alleen dat even weg be kan komen tussen de krioro en de hun die stani. Ja. Dat zijn de undika bakamugo poreng. Dat die, want dat is zijn in Europa toch, soms dat je toch. Iya. Huh. Nasma di lonja faya. Met teji. Mamanga itanchi rafaya. Ja, utan tira faya. Maar je nou wist ilonja faya. Iya. Ja, sernamang. Ja. Want je legt uit Ja. dat ilop sernang. Iya. Dat je nog kan gedragen zo dat president kon dat voor sernara. Iya. En je kan toch. Want jere ja. Mhm. Mio teji wansani. Isha sandi de mai kar tolerantie. Sobu so. Ide gemoedelijk. Ja, ja. Je de meegaandig, je de rustig. Ja, Je ja. sabi koud water, Ja, ja. kabbelend water. Mm. Je sabi toch dat soms mij mek misbruik van aan dat. Dat die toch. En dan, mi chassan de masaragamo. Met dat je, ja, in sernang, dat we het over normen en waarden, toch? Ja. De berekent dat tigo dape, de senamang. Want, te mij leggen me uit, dape de mij ga scoren, alles wat geweldig is, heb je toch? Ja. Dat, asanati, mi mis ifo, if you look at san, dat je berekent dat, samsa dape, sanator dape. Jere ja. Want dat meneer begrijp je. Want vanaf osso uit, de man leer je van je tjaju zelf tegenover een oudere en gelijkgestelde. Ja, meneer. Je sabi toch? Ja, meneer. Dat is dat de les dat hij ieder puru. Dus Ja. die teka plane gwa Holland, die vrienden ka doro. Je liep daar baka. Met teji, jong. De normen waarden. Ja, toch. Vou be kwetje, vou be de. Want moet ik eerlijk, in Suriname, Mazargambo, de termen zijn maar gebruikt daarbij. Ja. Is dat ook lang uno jaren jij ze dan? Dus dat is maar taki. Nee, maar ik snap zelfs dat. De man die, dus de aanzetter, dus a abani, die dwasani, de man want horen taki, abani chibrima liben tutadoro. Dus volgens een nation tutakai chibri. Dus dat Dus a aanzetter, de man dat die zet aan die aan. Ja. Je snapt het toch? De man dat het doet aan geschiedvervalsing. Geschiedenis de vervalsing. De netakasani. Zijn de noteji de man dat meester Singh taki, dat die meester Jagannath Lashman bij de Rijman Ja. voor Anton de Kom. Apis dat net taki. Nee, maar net dat dat die. Maar no tu rasbek op pot de edakawa. Dat die toch, dus dat die. Maar, jere no, mi persoonlijk, ja, mi look dan aan het moment dat unu na Suriname. Juist. Afas zo liep ja zo, Mazargambo. Semi, no Hindustani de, atrasi on Japanees de. We je pusrefi toch? Ja. Una want toch? Jere ja. If mi be de wan races, dat die mi buurman wan Japanees man, belanga gok sabajimi, tak tek ja. Ja. Da man mi te ama taki, im kot de tiki pura ma tak nee, de tiki you serf mus Brani, parande. ja, ja. Dan bem te ama nee mi Mino. no wanik saba. Maar aso, misha dat pe sap tatara. Afas waar man leg uit dat Dus pe. dan bem tak mi no wanik saba. Ja toch, afas waar man gedrag den serep meteen, Mazargambo. Ja. Dan, yes, do nga de ching in Sernang, de chuang, dat Ja. het hij met dat zo zijn ze in Nederland, no? Met dat nee. No, De mannen dus zo, nou, zo dus zo. wapchi ipi. Want als maar dat jongen dat alle mij tak de man gaat Nederland go studeren, na dis na sani. Met dat nee. De mas misdraging. Iya. Ik raad het toch. Zo. En dan te shi de san ma trafas dera. Dat is. Want de luku want a president begweto. Ja. Dat je luku fa president kombaka. In Sernang. Da kombaka in Sernang. Ja. Dat je shi ala de sani. Je shi injisma. Ja, Engels man. Krioro. Ja. Hindustani. Japanese. Ja. Nalasma. Ja. Dat want akui. A bige boy voor mijn Masernang. Kombaka grote zoon van Lelydorp. Ja, van The right Suriname. man on the right place. Van Suriname. Van Suriname. Ja, je verstand. Ja. Dus dan
je ziet de printje, je ziet de printje vast aan bij de daman kong. Isabi. Maar toch mi wani me kushitaki van de eerste bewoners voor Sernang. Ontvangen man. Ja. Kolukapis dati. Ja. Geweldig. Alhoewel de zon daar was, voelde de zon hier beter aan. De warmte van de Surinaamse bevolking, de ontvangst. Geweldig. En nogmaals over het bezoek krijgen jullie morgen alle informatie. Dank u, welkom terug. Zo, dat doe je, dat gaat kan. Ja. En dat suma go weer mala ja president. Je ziet ook. Na krioros Krioro. man. Na zo libi. Make dat take een voorbeeld. Je verstaat Ja. hoe je omgaat met je leider. Ja. Je snapt het toch? Ja. Want men probeert ons te leren om bepaalde leiders voor politiek gewin, voor vergruisde boel leider voor nu. God forbid, is rubbish. Ja, het zijn dat nooit kan. Nou, wat jura dan door luisie. Nee, Je verstaat. dat de mensen precies zijn Sernang. Sernang, we libi samen, toch? Ja. En milop ala Sernamang. Ja. Ala Sernamang milobi. Wie spijt de? Ja. Milobi, omdat jij was Sernamang. Maar je moet gedrag je, lekwan bijisma, want na bijisma ben ik bari dat per. Na bijisma. Bijisma. Maar dan stel me voor dat in Osso, als hij go eraan toe in de Osso. Dat ben vraag mezelf af. Ja, Want toch. je ziet in Sernang van de president Kong, de Inji brada voor dape, Ja. de Krioro brada dape, Ja. ja, karaman ko si baka, want amango do business, juna amango do sak, juna dape. Ano koira, amango koira. Nee toch? Amango koiri. Amango op werkbezoek, amango worko di Sernang, puset Sernang kom bumbaka. Metegi matragambo. Disma yepi fu poreng. Ja. Dan om dat na jarusu volgens mij. Volgens mij. Asan na jarusu. Metegi en daarom mi etak matragambo. Lasman betak wasan altijd. Ja. Abe leg wasan uit. Ja, dus Sabi jere toch? jaso. Boy. A tor dati. Maar fosu gona tor Ja, dati tuurlijk. fu papa laat. Dat toch mi wani me ku yere Ja. want wis van of ate you go do an woroka wan president kong de je kon die verslag. Sasan Euroko. Da president o die wan typisch verslag. Oké. Want tralis wo go moro di pita pator dati maar dat we me ku shi taki a respecti di a abja for ku fu Sernang da di a kon sonde Ja. da munde Maar da joh. man die verslag sago do da pe. Sasan moet altijd. Ja, dat kon volk apis dati. De delegatie, die onder leiding van president Chandrika Persat Santokhi op werkbezoek is geweest in Nederland, heeft de resultaten van de bilaterale ontmoetingen met de samenleving gedeeld. Dit gebeurde op maandag 13 september 2021 tijdens een ontmoeting met de media. Het werkbezoek aan Nederland is een succesvolle geweest,
waarbij er op verschillende gebieden afspraken zijn gemaakt en positieve inzichten zijn verkregen. Tegelijkertijd zijn ook de banden met Nederland hersteld. Wij voeren nu terug naar het persmoment waarbij onder meer president Santokhi aan het woord kwam. Dat we daar zijn gegaan, in feite met een zeer holistische benadering. Om iets dat 10 jaar lang stil lag, 10 jaar lang onder druk stond, 10 jaar lang onder spanning stond en misschien 10 jaar lang geen samenwerking was. Dat we dat op alle niveaus volledig hebben hersteld. Wij vinden namelijk dat de samenwerkingsrelatie voldoende is hersteld. En nu gaan wij werken naar die implementatie op alle niveaus. En daar zal er ergens een moment zijn waar de samenwerking heel goed op gang komt. Dat het tijd wordt dat de koning en de regeringsleider naar Suriname komt om verdere samenwerkingsafspraken en documenten te bespreken. Zo moet je het zien. Integraal, holistisch. Dan zie je namelijk die belangrijkheid van de samenwerking. Weet je wat dat gaat betekenen als je visum afschaft en hier duizenden toeristen kunnen komen? Heeft dat geen voordeel? Je gaat direct een opleving krijgen van hotel, van restaurants, van toeristische bedrijven, van taxi en noem maar op. Waardoor werkgelegenheid gaat ontstaan. Als we zakenlieden de mogelijkheid geven om een zakenvisum te krijgen, om investeerders aan te trekken. En ze komen hier om te investeren in de productiesector, in de agrarische sector, en zoveel andere sectoren, ontstaat er werkgelegenheid. Al die personen die geen werk hebben, kunnen werk vinden. Hun gezinnen hebben inkomsten. Aan de andere kant moet je ook rekening houden dat er grote investeringen zijn, zoals ik net genoemd heb, als local content, waar Surinaamse bedrijven kunnen gaan participeren met die oliegiganten. Maar soms kan een Surinaams bedrijf dat niet halen. Maar met een samenwerking met een Nederlands bedrijf of een diaspora bedrijf haal je het wel. Het is een win-win. Zo moet je het zien. Namelijk dat we samenwerken op alle niveaus hebben, waarbij misschien nu niet zichtbaar, maar op termijn een ieder voordeel gaat hebben. Zo, dat doe je van een president op een respectje in. Voor meka voor kusabi, sabe go do want a woroka go. A kong, a ka oso. Maar dat natori toch maar zeggen. Maar alleen mijn vraag misref aflik sernama. Tagangami. A vorige regering. Tidak maar be gole na money. Ja. De man be die verslag, want if ibe you een verslag, a volk besap om een payment bij abi toch? Sabe dat schuld toch? Desma de bari. E fentak dana disi dan we achteruit kijk spiegel anga de sandati. We jere jaso. If you no sapek moto, isama sap suma na you. Dat die? I verstaan. Dat natori Te toch? you fadong, you luku pe stot you foto, you nom luku pe fadong. You luku sameki fadong. Helemaal eens aan Masargabo. Dus te meluku des aan a president die ze du chane do. Hij gwe, minister gwe de mij kan een verslag. Ja. Maar dat amus de toe. Zo hoort het. If a vorige regering met taking be du de todisi, dat ze na volk besap dat jere no. Oh, soms ungoleni, soms een pai baka a schuld na 4 miljard. Ja. Dat besabi. Dat besabi. En a regering sabe go no. Dat man besap zeker dat jere no. Met tekabra. Maar na dis na de pai. Ja. Dat-ie. Dat na san. Ja, meneer. En dat de man verzwijgt. Oké. Omdat de man bij go len money, tak do mek passie. Ja. Dat passie neem ik dat trasani. Nee, dat we hoor biji boda feest. Fesa voor je zoet om je dom te houden. En dat nog kan je verstaan. En alle de soort san disi, de man, de abani, de man die volledig naar bedrigi. Dan me wan pichi de kopota wang. Ja. Dan me pot de gooi na dungru camera. Dat pe dem go. Ja, dat te de gooi na dungru camera. Dat dem troes de aan in de eigen boezem. Dat de stelde zelf de gewetensvragen. Ja, meneer. Je sabi toch? If de tjade zelf na fasi. Je sabi toch? Want dis no kan. Nee. Maar wans ma dape do takanga den. Natuurlijk. Ja? Papa laat zo takanga den. Papa lach o takanga den dan meku archi papa lach. Ja. Zo teji den. En als je niet in de pas energie om iets goeds te doen. Als je iets kwaads wil doen, gaat die kwade gedachte jou vernietigen. Ga met deze gedachte weg.
Een goede gedachte is gebruikt, je energie is gebruikt om het goede ding te doen. Maar als je kwaad gaat willen doen, gaat diezelfde energie kwaad laten doen. Maar die gaat jou zelf vermoorden. Neem dit mee. Zo, dat doe je papa laat. Ja. Luku, de bijisman wansane taki. Je moet bezadigd zijn voor kan wansani. En nou was bezadigd bijisman. Takanga ding. Ja. En mi hoop taki, de sa komt tot 1 keer. Dat vooral. Maar prins parina tor disi. Luku, sande zo frappant, zo merkwaardig, Ja. zo opvallend. Luku, if ya wan boy of wan umap china also. Ja. Dat doe san dino boom. Dat desmachara karaji konji. Dat je karap chinkong. Dat je vermaning. Dat je tegen tak anom doe. Men no kate apchi tak ma anomi abap chindi. Nee. Ino kan doa san dat. nee. Na san dat tip sara. Ja. Ja. Wan me bedoel taki. Wan man de respecteren serefi. Isa maya so je hebt de ouders toch. Dat te desma di chara a klakte kon. Ja. Te de gwe. Ja. Dat de karap chiga wan sita ka ichis de mooi. Ja. Isabito. Misap de dat. Isab de wan. Misap dat man. Asasane godar. Ja. Terwijl, na fest desma, Ja. dem geraster apje, dem tejapje tak jere no, a vast 5 jaar is serefi. Ja. Je doet het thuis niet en daarover straat mag je het ook niet doen tegenover anderen. ja. Je verstaat, dat je geraster en daarmee abribin you. Ja. Maar odi ipuri serefi, anomi abdep chindi. Ja. Isabi toch, mino sabi. Ja. Ja. Ja? Ja. Maar tawan bunsan apje bedu de beotaki ja, na mip ching. Ja. God forbid. Maar Dus- libis ma de wan fasiara. Dus zij wel leg me uit, maar zeg gewoon. Met de katori. Ja, Dat keren nou, dus maar die misdraging. ja, Dan a partij of de man die de baga. ja. Moest kaders maar dat keren nou. Uno hem doet dat hier. Publiekelijk moet Ja, je het doen. publiekelijk meneer, in hem doet dat hij, want amana president van Kondre, Ja. uno mega grap dat hij. Maar in hem doe ik zei dat hij dat met trekken mezelf terug. Ja, anomi. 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 Ja toch, want Zou dat het is- ook aan dat? maar dat is zo die anomi. Terwijl- Jereja. Mm. Dus terwijl de mensen kan er de maar weer pet, NDP pet. Allah Sjaal san- NDP, Allah trui san- NDP. Allah sani. Allah Isabi sani. toch. Ja. Allah de sandati, Ja. idape. Ja. Dus daarmee bedoel taki. Dus dat Ja. want taki, je Ja. vindt tak apartheid fi, boom. Ja. Voedoe de sandati. Zo, Ja, toch. Sim Chatori. Ja. Ja. Sim Chatori, maar er gaan Dus na paarse bedrog. Ja, met die Ja. Ja, toch. Het is niet goed. Is niet goed Nee, te nee, praten. nee, Serif sherifi, helemaal ano niet. boom. Nee. Dus in feite, de soort van disi, bra rut. Maar je nog een thema dat je naar opvoeding dan zo. De- Van de- paarse bedrog. Want dan zo. Met twijfel. Oké. Want Oké. luku, met discussiëren aan een lof den toch? En zodra de man ziet dat a discussie nego in den voordeel, Ja. de man is agressief. Oké. Ja. Adjes de man ja agressief zoeken. Oké. Isabi toch? Aha. Dus den begreep dat hij, en hij verwonder me toe, dat de man zo'n reactie. Ja. Oké. Isabi toch? Maar ja, maar er gaan we. Hoe gaat dat hier? Furu. Ja. Maar ja, meneer dwars dat, hè? Maar dan, uno archie wan poko. Nou ja, natuurlijk, maar kapot. Dat ko archie. Nana ibi. Wabara tutu wa odona wa poku. Sabaku live in Belmars Portal. Ori buno dama mana pizzanea. Ana ori boy, maya ori muye. Ori buno dama mana pizzanea. Ai contra il fuori,
Ade trawande na dorose, de aksi famide. Di moye pino moy ma next makanade. Di moye pino moy ma next makanade. Na mi feti de la dorose, na mi feti de la dorose, de wasa mi famide. Moye pino moy next makanade. Moye pino moy next makanade. Dale modire wisi firi, ibi, modire obia brokomi, Madeleine no sama, because kina mope, ne you smer me mizwende, made o desine, ayo desi famishua. Na mi feti de la dorose, na mi feti de la dorose, de wasa mi famide. Moye pino moy next makanade. Moye pino moy next makanade. Ay madiga yo so, enya panya, tengo atra padri, ay non pure perede. Madiga yo so, Enya fanya, que watra padrigi, ay no puri perege. Ana mami mate kori mi mamu, mati kori mi mamu, mi mati kori mi mamu baya, amigo kori bagawandi mati, Madiga yo so, ay mujana ba, fanya, ya watra mekadri, que watra padrigi, ay no puri perege. ana godo mabusaine, mi mudende, godo mabusaine, ay mi mudende, pasada kodre mi noche. Saire mi mudede, Mami sabako lo mudi no koi. saire mi mudede, Mi mude de mama. Sana kodre mi no chente. mi mudede, Mi mude de. saire mi mudede, Ibi. saire mi mudede, saire mi mudede, Wasarei. saire mi mudede, saire mi mudede. Ora koto da islingere. Zo, dat doe je er poku. Dat was tapu, hè? Wabif tapu, want wanneer tijd doro. Ja. Aman die habi grond tapu. Aman doro. En we tak alas matani. Die be luku en archi. Ja. En wansa nom sabi. Uno luku na de smadati. Nee. Luku so man du ju serefi. Dat Die komt er. doe a uitspraak dat a wan presi. Tak John F. Kennedy betaki. No actie sa you kondere o doji you. Maar actie you serefi. Sa you kan doji you kondere. Ja. En a vast feit kan doen sanji kondere. Want u deed crisis. Anga so. Dat you trusiani na grond. Ja. Pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Wie zou een brenserefi feni. Wie zou een broko dakgouti kan pranwansana ini. Dat je mekiseref economisch weerbaar. En dat je nap ik wan jaja sarna man. Of wan jaja sarna uma. En meaning. Na masara dignity orange movement. Ja, maar Sargambo, volgens mij tapu. Want altijd moet ik over no troe doet dit op straat. Maar vanuit het programma die ze met doen een beroep toch, dat wat deze para. Want de man dat ik klagen dat want doet hij een half zo snel. Ja, ja. Dus met doen een beroep, deze para, lukken zij kan doen, yes, maar dat ook toe. Want unu ja, we pleit no troe doet dit op straat, maar if doet hij tant op straat, doet hij, Ja. dan moet het toch? Nee, want dat daganga poes Juist. Dus we actie eten wel lezen. Deze je des man para vooral in de buurt dat bijna dorp dat pe. Abra passie dat pe na abra bijna Sawari weg. Je des man dat pe want adoti lai dat pe. Met dat grand tangi te want tralis baga. En wansan sabi taki ishi fa akofot sanego me warskorunu ugo teka prek uno onderschata sani. En no mek no wansma kon koryu want if i mati koryu i flauw maar if you koryu serefi i dede dai nom taka kofot chiri a you chiri serefi go teka prek. Get up, stand